eerst heb ik geprobeerd om een normale kapsalon. En, alleen het is veel te veel kappers. En elke straat bijna is een kapper. En ik wil iets uniek doen en iets dat het echt nog niet bestaat. En dat ik ook een beetje overal naartoe kan. En op een gegeven moment toen dacht ik over een caravantje. Een normale caravan natuurlijk, die trekt niet zomaar mensen in. En dus, dit komt voor op foto's en Airstream. En Airstream is een Amerikaanse trailers, die zijn heel bekend. Dat zie je ook niet vaak in Nederland, dat zie je niet overal. En toen ben ik gaan zoeken. Het heeft 6 of half jaar geduurd om zoiets te kunnen vinden. Wat was je oorspronkelijke plan met deze caravan? Ja, dat ik eigenlijk overal naartoe, verschillende stad, verschillende plekjes en verschillende mensen. En festivals, dat was mijn plan met deze caravan. Ja. Wat wou je op festivals doen? Een beetje, ja, alle jongens zeg maar, waren, dus niet alleen festivals, waar eventen ook en zo. En echt waar gezelligheid, waar het drukte is. Hè? Waar er muziek is, waar het leuk is. Dat is wat ik eigenlijk ben ik op zoek precies. Waar ben je geboren? In Tunesië, ik ben geboren, ja. Ja, mijn vader die heeft ons gedwingd om iets te gaan doen, om geld te verdienen. En mijn geluk zeg maar, was kapper. En zo kreeg ik een paar centjes van mijn vader. Ik vond het vroeger nooit leuk, maar ik moest het doen voor mijn vader. Maar ik was toch wel meer in de kant van entertainer, in de hotels. En toen ben ik vanaf 16 begonnen in de animatiewereld en in de winter, in Tunesië, we werken alleen met seizoenwerk. Dus in de winter ging ik altijd een beetje in de kapperwereld en in de zomer als een entertainer in de hotels. En wat deed jij als entertainer? Ja, ik was een sportbegeleider, een danser op een podium en gewoon mensen entertainer en kinderen, minidisco's en al. Zeg maar, noem maar wat, alles. Wij deden alles. We waren daar 7 dagen aan het werk en elke dag met de toeristen. Ja, ik hou van avontuur, zeker weten. Zeker weten. Daarom ben ik ook in heel veel landen gaan wonen en in heel veel plekjes. En ben ik ook in heel veel plekjes op vakantie ben geweest. Ja, dat hou ik van. Maar kijk, ik zie het wel zitten. Ik heb nu echt besloten dat het echt in Nederland is een goede plek voor mij. En ja, ik voel me gewoon hier een beetje thuis. Ik voel me echt thuis. Ja. Ik heb nu 1,5 jaar met mijn familie niet gezien. Ja, dat is een beetje lastig. Ik heb niemand, ook geen broer, geen zus hier. Dus ik sta hier alleen. En maar ik ben niet echt verdrietig of zo, want ik voel me gewoon thuis. Ik heb nu vriendin, ik heb vrienden, ja, het gaat goed. Zo is het, ja.